De zaak van de overval op juwelier Renoux aan de Kerkstraat is opgelost. Afgelopen maandag is er een 21-jarige man opgepakt. De andere verdachte, een 20-jarige man, was al eerder gearresteerd. Volgens de camerabeelden waren er maar twee daders. Maar de politie sluit niet uit dat er nog meer arrestaties kunnen volgen. Er komt een tweede Cruijffkort bij. Dit hebben we te danken aan Hilversumse Ajax-speler Davy Klaassen. Omdat Klaassen is uitgeroepen tot talent 2014 van de Eredivisie, mocht hij zeggen waar het nieuwe Cruijffkort zal komen. Het Cruijffkort zal worden gebouwd bij Annershoeven. Afgelopen maandag werd de tweede Rozengala georganiseerd. Bij de Benefietgala zongen er verschillende Nederlandse artiesten om samen geld op te halen voor Stichting Pijn bij Kanker. Uiteindelijk bedroeg de opbrengst 126.000 euro. Dit geld zal gaan naar investeringen in pijnbestrijding bij kanker.